Met het doel het investerings- en ondernemingsklimaat in Suriname te verbeteren, heeft het ministerie van Handel en Industrie een workshop georganiseerd. In 2013 is het SUB-CIP-programma opgestart door de Competitiveness Unit Suriname CUS, thans resorterend onder het ministerie van HI. In verband met de voortzetting van dit programma heeft het ministerie in samenwerking met de IDB de workshop De ontwikkeling en bescherming van traditionele kennis in Suriname georganiseerd. Op deze workshop is de doelgroep geïnformeerd over het belang van het beschermen van deze traditionele kennis. De vertegenwoordiger van het ministerie van HI, Anneke Chin Aling, gaf aan wat de bijdrage van deze belanghebbenden is. De bedoeling van de workshop is om zoveel als mogelijk stakeholders te informeren over de diverse mogelijkheden die er zijn met betrekking tot de bescherming van traditionele kennis. En tegelijkertijd ook om de noodzakelijke input te krijgen van diezelfde stakeholders om een aanvang eigenlijk te maken met het wettelijk kader voor traditionele kennis in Suriname. Er zijn verschillende activiteiten geweest, ook vanuit de private sector zelf, vanuit de diverse organisaties zelf. Maar het is nooit echt tot een wet gekomen. In het kader van het programma waarmee we bezig zijn, modernisering van het wettelijk kader in Suriname, is al een aanvang gemaakt met werkzaamheden voor wat betreft een wet. Maar je kunt natuurlijk niet zeggen van we hebben alle wet, hoera. Want dan is het eigenlijk iets opleggen aan de stakeholders, terwijl je juist de input nodig hebt. Dus er is al zoiets als een discussiestuk basismodel. Maar dat is eigenlijk gewoon weer van oké, dat wordt een uitgangspunt. Maar de invulling van de stakeholders is van belang. Want op basis daarvan gaan we kijken wat wordt het uiteindelijke model. Wat worden de uiteindelijke bepalingen waarvoor gekozen wordt voor Suriname. Kijk, op een gegeven moment, ja natuurlijk verwacht je altijd meer mensen. Maar we zijn blij met de opkomst die er is. En dit is dus slechts het begin. Het is de bedoeling dat we na deze workshop, dat het dus niet hierbij blijft. Dit is meer het algemene kader, de achtergrond, de eerste input. De bedoeling is dat we dus in het vervolgtraject, dus steeds vaker, ook stakeholders meetings zullen hebben. Omdat, kijk, nu hebben we gewoon alle groepen uitgenodigd. Maar je gaat dus ook met individuele groepen, organisaties apart moeten zitten. En dan per groep ook weer de inventarisatie maken, kijken wat de wensen en wat de behoeften zijn. Dus dit is een aanvang, een eerste activiteit. De vertegenwoordiger van het ministerie van HI, Anneke Chin Aling, die verder aangeeft dat deze workshop voor het eerst is gehouden. Eerder zijn er wel seminars georganiseerd. Eendaagse workshop, de ontwikkeling en bescherming van traditionele kennis in Suriname, is gehouden in de University Guesthouse.